Waarom is het altijd zo als ik een giveaway doe, dat ik dan vergeet dat ik een video moet maken natuurlijk over de uitslag en dat ik weer een dag te laat ben? Goedemiddag allemaal en welkom bij de uitslag van... Waar waren we ook alweer aan het weg? Oh ja, uitslag van Tomo Party. Had ik ergens mijn telefoon, die heb ik hier, dankjewel Evie. En daar heb ik de namen eventjes opgeschreven die dus gewonnen hebben bij... Het vorige videootje waarin dat ik dus vroeg van wil je graag naar Tomo Party? Laat eventjes weten waarom dat je graag naar Tomo Party wil en dan win je misschien een kaartje. Een zo'n kaartje die is geldig voor twee personen, dus hoor je je naam, dan kun je dus een vriend of vriendin, een kennis, familielid, weet ik het allemaal nog meer, kun je gezellig meenemen. Lijkt me hartstikke leuk. Goed. De eerste die ik in mijn lijst heb staan, de comment van die persoon, die komt dan natuurlijk ook onder in beeld, dat is net zo leuk. Jappie12345, gefeliciteerd, jij bent de eerste winnaar. Dan heb ik ook Springtrap de Builder. Springtrap de Builder, gefeliciteerd. Je bent ook een winnaar voor een vrij, of ja, voor een duo kaartje van Tomo Party 2017 op 19 augustus. De derde winnaar is Christian Gaming. Ook van harte gefeliciteerd. En dan had ik ook twee kaartjes die ik weg zou geven op Facebook. En op Facebook is de winnaar geworden helemaal niemand, want niemand heeft gereageerd. Wauw. Ja, toevallig heeft een... Andy had toevallig gereageerd van de... hardcore serie, maar die had al een kaartje, dus dat schiet natuurlijk ook niet heel erg op. Dus ja, die twee kaartjes die gaan gewoon over ook naar YouTube toe, dus we hebben nog twee extra kansen en dan gaan we dus naar Pokémon dan. Pokémon dan. Maar ja, je reactie die staat in beeld, dus je weet wie je bent. Dus gefeliciteerd in ieder geval. En Mr. Charizard, jou wens ik natuurlijk ook van harte welkom op Tomo Party 2017. Voordat je weg gaat klikken, dan heb ik namelijk nog een verrassing. Want ik dacht namelijk dat ik maar 5 kaarten weg kon geven. En dat waren er geen 5, dat waren er 7. Dus ik mag er nog 2 bij plakken. En gelukkig heb ik ook nog 2 reacties daarop kunnen vinden. Namelijk Peter Kuil, alsjeblieft. Gefeliciteerd met je kaartje, ik hoop je natuurlijk te zien op Tomo Party. En zeg maar dat ik naam verkeerd heb uitgesproken. Waarschijnlijk heb ik dat ook gedaan, of ik heb het goed gedaan. Jee, dan ben ik een blij konijntje. En als laatste heb ik dan hier staan Robinski. Robin. Gefeliciteerd, jij hebt ook een vrijkaartje gewonnen. Vrijkaartjes die werken als volgt. Je krijgt gewoon dus een e-mailtje. Want ik hoop dat jullie mij gewoon een privéberichtje sturen. Hoe dat je dat doet, einde van deze video. Met jullie e-mail erop, dan kan ik mooi jullie het kaartje sturen. En met dat kaartje heb je dus toegang voor 2 personen op Tomo Party. Zie je deze video nog voor het eerst? Heb je de giveaway gemist? Geen enkel probleem. Ik zal nog een keertje de Tomo Party link in de beschrijving neerzetten. Waarop dat je ook nog altijd kaartjes kan bestellen. Wil je 19 augustus naar Tomo Party toe? Lijkt me hartstikke gezellig om jullie daar te ontmoeten. Of ik zie jullie op 4, 5 en 6 augustus op Castlefest. Ik moet er heel eventjes komen, ik ben de naam heel eventjes kwijt. Maar goed, hoe stuur je mijn berichtje? Dan gaan we heel eventjes naar de PC-cam. Oké, even voor de winnaars. Ten eerste natuurlijk van harte gefeliciteerd. En hier de manier hoe dat jullie je ticket gaan krijgen. Je gaat gewoon naar Trainer Stevie's, mijn kanaal. Dan druk je op de topic over en dan ga je naar bericht verzenden. Op bericht verzenden, dan stuur je natuurlijk dat je gewonnen hebt en natuurlijk je e-mailadres, zodat ik een e-mailadres heb waar dat ik je ticket naartoe kan sturen. En met dat gezegd te hebben, dan hoop ik jullie natuurlijk weer te zien bij Tomo Party op 19 augustus. Mocht je dit nou niet kunnen vinden, al lijkt dat mij sterk, dan kun je altijd eventjes een vraag op de discussietopic hier neerzetten. Is al 9 maanden niet meer gedaan, maar dat maakt niet uit. Kun je altijd hier even neerzetten van, ja, ik kan het niet vinden, is er een andere manier? Ja, dat zou dan altijd daar kunnen. Dus met dat gezegd te hebben, ik hoop jullie dan te zien de 19e. Nog natuurlijk veel plezier met de Mario... Volgens mij was dat Mario... Ja, Paper Mario, die heb ik vandaag nog geüpload. En met dat gezegd te hebben, wens ik jullie een hele fijne dag. Dus nogmaals gefeliciteerd en tot 19 augustus. Of misschien 4, 5 of 6 augustus op Castlefest, wie weet. Misschien zie ik jullie daar wel, ik weet niet.